Met parlementariër Henk Afjankooi spraken wij over de verhoogde benzinetarieven en de gevolgen daarvan voor met name de samenleving die leeft onder de armoedegrens. De samenleving die heeft het al heel erg moeilijk om het hoofd boven water te houden. En nu met deze verhoging en recent nog de verhoging van de energietarieven, dat zorgt alleen maar voor grote problemen, voor ontwrichting binnen gezinnen, binnen die samenleving. Afjankooi ging er als volgt in hierop. Als we kijken naar de ontwikkelingen in de wereld, want toen ik het nieuws hoorde, ben ik zelf gaan onderzoeken bepaalde zaken, hoe de trend is in de wereld. En daar zie je eigenlijk al een tijdje dat het nog stijgende is. Ja, ik weet niet hoeveel honderden US dollar ruwe olie nu kost. Maar natuurlijk, het baat aan ieder zorgen. Maar de vraag is, hadden we een andere keus? Ja, en ik weet het, want prijsverhogingen, vooral voor benzine, werkt door naar de prijzen. Het is wel zo dat de regering probeert om de diesel toch te blijven subsidiëren. Trouwens, benzine wordt nog steeds gesubsidieerd met 2 SID zoveel en ook diesel met 6 gulden zoveel. Dus dit ding van de oorlog in Oekraïne, en het houdt de hele wereld bezig. Ik las ook gisteren Aruba, dat voor het eerst men zulke hoge prijzen zag van verhogingen binnen een week. Van 3 euro, ik bedoel Arubaanse gulden. Dus ik weet niet voor mij als persoon. Ik weet niet wat voor antwoord de regering heeft op dit. Want ik weet ook niet als parlementariër, als burger, hoe lang deze oorlog zal duren. Natuurlijk, er is ook een andere kant. Als die prijzen in de wereld omhoog gaan, en dat betekent staatsolie, gaat meer verdienen. Want staatsolie is hun prijzen, de manprijs, is eigenlijk gekoppeld aan die van de wereld. Dus extra sademau meki moet weer gestopt worden om dus minder draagachtigen te helpen. Omdat milieus verschillende ministerie van vooral van financiën zaken want doen om de benzine toch betaalbaar te houden. Dus ik kijk uit naar die maatregelen. Omdat als aan die onnet onomas voorspel hoe langer een oorlog go en af. Hoe lang het gaat schommelen. Brimi brada, want als je mij vraagt, ik zou liever vandaag de diesel of benzineprijs willen brengen naar 10 SID per liter. Maar het werkt niet zo. Het geld moet van ergens komen. En ik bedoel, we weten ook hoeveel benzine gesmokkeld wordt. Dus het baat mij ook zorg als kind, volk, als deel van de samenleving. Ik denk vandaag nog, sprak ik met een collega, we moeten wel nu kijken hoe wij, omdat onze veldbezoeken gaan door. Dus sowieso moet ik meer uitgeven als parlementariër, omdat ik ben voor het volk. En mijn werk moet doorgaan, dat betekent ik ga minder overhouden om andere dingen te doen. Zo gaat het thema. Ja. Maar denkt u dat het volk toch wel begrip heeft voor uw uitleg? Nou, ik hoop het, alleen maar hopen nu, omdat wat ik hier zeg, mijn collega's, maar dit is de waarheid. Ja, ik ga hier geen witte poetjes komen spelen, zeg, want ja, prijs of zakken of zakken. Nou, er is geen zeg, de wereld is daar, de wereldmarkt is daar. Want gisteren had ik een discussie met iemand die zei, ja, maar we hebben toch staatsolie. En ik zei, broer, het werkt niet zo. Of we moeten zeggen, oké. We gaan dat ding door subsidiëren met 10 SID of 20 SID. En staatsolie krijgt minder geld, waardoor je minder geld overhoudt om andere dingen te doen. Maar dit is wat ik zeg, is gewoon de waarheid. Ik vind het erg, ik vind het jammer eigenlijk. Juist in deze tijd waar al de voedselprijzen omhoog zijn.
bepaalde mensen komen niet meer uit, maar je ziet de regering doet haar best om toch hier en daar tegemoet te komen aan de samenleving met een verhoging van salaris, die belastingschijven zijn ook een hoog dat. Ik moet mijn leven ook aanpassen, dus ik weet het, we voelen het. Trouwens, ik ben ook deel van het volk, kan je dadelijk in Oregon wel op prijs, maar omdat, ja, het is tof, het zijn moeilijke tijden in de wereld, dus ik wil alleen maar vraag ik het volk, misschien moeten we ons leven gaan aanpassen. Ik heb mijn al aangepast, ik rijd minder. Straks ben ik bij mijn fiets als het verkeerde toeliet. Ik kan een fiets meer in de buurt. Tijdelijk, totdat al dingen hersteld zijn. Maar dat is de waarheid. Ik ga niemand hier mooie woorden komen vertellen. Ik weet het. Dat is het niet. Maar wat zou de regering kunnen doen, heer Afiankoi, om die schokken zo minimaal mogelijk te maken? Nou, het enige wat de regering kan doen is goede voorlichting natuurlijk, met feiten komen. De informatie moet opgevoerd worden, het volk. Kijk, dat heeft van benzine verhoogd. Ik heb een paar kennissen die in die sector zitten. Het moment dat men bijvoorbeeld bekend zou maken, zeg morgen of overmorgen zal de benzine hoog gaan, wat krijg je hamsteren? Want die man bij Bayengba en ze gaan het hamsteren goedkoop. En daarna de mousseren tegen huidige prijs. Dus vandaar dat ik denk dat het zo gebeurt. Ik wacht niet de matief mee toe. Waarom het zo plotseling gebeurt. Dat is een van de redenen. Dus het enige wat de regering nu moet doen. Eigenlijk, al moet het dagelijks zijn. Je moet het volk informeren. Wat gaande is. Ook met feiten komen. Ja, niet alleen een bekendmaken. En dat is het. De mensen speculeren. Want is dat. De mijvering, we voelen het allemaal, maar is het de schuld van de regering, deze regering? Kan het maar kosten? Nee. Maar ze doen allemaal hun best. Ik weet, men doet hun best. Ik zie ook, er was zoveel gedaan, maar zijn nog abi, u nog mangi. Als ik geen 20 gulden heb in mijn zak, ga ik geen inkopen, niemand 30 gulden geven, maar nog abing. Dus dat is dat de president zegt, wel, er is nu gedoende geld. Dus in de sociale. Dus potten moet men nu, de sociaal zwakkeren, echt zo moeten zien. Omdat bepaalde dingen in de winkels nog te hoog zijn. En dat is het probleem. Daar moet je compenseren. Hier gaat het omhoog. Oké, dan breng je daar extra geld bij staatsolie. Om daar de subsidie te doen. Subject subsidie. Help die mensen. Help de zwakke armen. Van, als je mij vraagt, geef ze een kaart. Ik had het al een keertje gezegd waarbij ze met die kaart. De baarde 30 of 40 basisgoederen tegen een bepaalde prijs verlopen kunnen kopen. Anders is dat een libismate. Ik kan zien met een 5000, 3000 gulden. En dat komt uit. En dat is niet ontevredenheid. Dus daar moet men in spelen nu. Om het volk te helpen. Die mensen die het echt moeilijk hebben. We moeten ze helpen. We moeten ze ondersteunen. Dus als regering roep ik ze op om nu. Liever vandaag dan morgen met een plan te komen om de sociaal zwakkeren te ondersteunen. En in mijn voorstel is, het is geen CIS-model, maar er sociale zaken heeft al een bestand. Ga daaruit, laat iedereen bijvoorbeeld een kaart krijgen waarmee ze tegen bepaalde prijzen goederen kunnen kopen. En het verschil daarmee moet de regering komen. In plaats van, laten we zeggen, liter spijsolie kost 50 gulden. Nou, met je kaart kan je het voor 25 gulden kopen. En de regering, het verschil moet dan die handelaar verhalen bij de regering. Maar die gemeenschap, heer Plein, heer Afiankoi, pardon, heer Afiankoi. Men blijft zich vragen, hoe lang moet het volk dan nog de offers blijven brengen? Nou, ik weet niet wat we moeten praten over offers. Kijk, persoonlijk hoor, ik denk niet dat je mensen nu, een deel van het volk, laat me zo zeggen, helemaal tevreden gaat kunnen stellen. Want men wil nu daden zien, de man van jere tak tak moor, want a hungry man is een angry man. En ik kan niet voor de regering praten. Ik ben ook deel van de samenleving.
Ik probeer, ik doe, maar wat gaan we anders doen? Gaan we weer kiezen, gaan we weer staken en je krijgt weer bepaalde partijen met bepaalde signatuur. Wat gaan we doen? Wat moeten we doen? Ja, dus dat is de vraag. Dus, dus ik denk dat we toch wel... we hebben geen andere keus dan maar te hopen voor betere tijden, vooral de zwakkeren. De regering moet die mensen ondersteunen en ik ga altijd voor subsidie voor die mensen. En als je dat doet, ga je zien dat die rust terug zal keren in de samenleving. Niet dat er onrust nu is, maar help die mensen dat die prijzen in de winkel, ik keer eens maar die goederen in de winkel, dat ik keer eens maar. En ook die noodvoorzieningen. Misschien heb ik een paar jaar geleden miskreken, waar ik heel boos was op een van onze bedrijven. Kijk, ik bedoel, wat ben zo moeilijk ba? En daarom ik dat gedaan, want telecombedrijven normaal doen, krijgen administratie op orde. Dus al deze dingen wegen irritatie op bij de samenleving. Ik doe een baas hoe, ja, voor die zo lang. Dus dat zijn die, als je deze dingen alvast weghaalt, en ik ben blij met de aankondiging van de president, dat Basel nu van 0 tot en met 6 jaar is direct voor 4 jaar. Vanaf 60 jaar tot is direct ook voor 4 jaar. Dan heb je de longslom niet, Daimchar, SWM, Karda. Als je deze dingen alvast kan doen voor de samenleving, ja, ga je zien dat men langzamerhand tevreden gaat zijn. Maar als je nog moet sukkelen met dit, dan tegen je naar winkel in, hij komt uit. Dan benzine, want nu, tramasana wagi schreef het, ik klaak over dat benzine. Dat ga je prijsverhoging, ik hoop het niet. Krijgen bepaalde sectoren, is jammer genoeg zo. Kunt u begrijpen, heer Afiakoy, dat het binnen korte tijd is, verhoging van de energietarieven en nu benzine. Uiteindelijk komt het uit die portemonnee van die samenleving. Ja, kijk, ik heb dat van die energieprijzen bijvoorbeeld is al lang aangekondigd. Er zit ook in het herstelplan. Dat zei ik je toch. Dus deze dingen, niemand had toen 2 jaar gezien dat er een oorlog zou zijn in Oekraïne. Het plan van de regering is toen gebaseerd op hoe de situatie was. Maar nu is dit plotseling erbij komen. Weet je, dus... Zo kan je dan, broer. Enkele kast in mijn baba moet niet bouwen. 10 miljard. Mijn begare keren takoetek hoe je papa lukt. Bij alle schulden. Maar ik heb het jammer genoeg niet. Dus ik blijf bidden en geloof in wat in de regering. Ik laat hopen dan dat ik geen politiek kan spelen met de noden van het volk. Ik kwam met een bepaalde collega van me. Alles hebben zijn oplossing nu. Maar dit is wel mijn positie. Want geloof mij, waarin we nu zijn, is het beleid wat gevoerd is de afgelopen jaren. Maar nu zit er een andere regering. En hij is moeilijk, want hij was eerst COVID-pandemie. Als ik op 10 de wereld gaat weer open. Dus maar denk ik, oké, nu is het een beetje wakka, handel begint weer op gang te komen. En dan krijgen we weer een oorlog. En Rusland is geen klein land. Dus dan krijgen we weer die prijzen van goederen, containerkosten gaan omhoog, dit gaan omhoog. Dat is het. Echt, dat is het. Dus ik kan alleen maar zeggen, zucht. En ik bid. En ik geloof, ik pas mijn leven ook aan, mijn drijf aan. Dus ik help waar ik kan helpen, maar pim no maar jepi, sam no abi mi no mangen, dat zeg ik ook aan de regering. Wat ze niet hebben, kunnen ze niet doen. Maar wat we wel kunnen doen op het sociaal gebied, moet de regering wel doen. En liever vandaag naar morgen, de tijd van praten, te veel deskundigen, want allemaal na sabi man. Allemaal na sabi man, water open las, mis wat mij lekker uit, zo, mino sapade karamane, hoe het moet. Maar hij was ook bij OW toen eerste regering bouwde. Ze kwam hier na 4-5 maanden de Emma Purama. Dus maar iedereen is geskundig nu. Allemaal sabi dus. Maar laten we samen bundelen en blijf bidden en hopen. Het komt wel goed hoor. Ik geloof me, het komt wel goed. Ik heb geloof dat het goed komt. Ik heb geloof nog in de leiding van het land. Ik geef het niet op. Het komt wel goed.
Alleen voelen we het nu. We voelen en die dingen komen zo op ons af. Niet alleen in Suriname, over de hele wereld. Maar het kan wel goed. En we vieren en daarin moet men spelen nu. Om de leed een beetje te verzachten voor die mensen.